Hoe kan ik dit jaar echte discipline opbouwen? En hoe praat ik eigenlijk in het Nederlands over discipline? En daarmee hallo en hartelijk welkom bij onze Nederlands podcast. Fijn dat je er vandaag weer bij bent. Hoi ook van mij. In deze podcast leer je Nederlands met echte gesprekken, zoals mensen in het dagelijkse leven echt praten. Vandaag hebben we een thema dat veel mensen raakt. Niet alleen bij taal leren. Precies. Vandaag praten we over hoe je echte discipline opbouwt. En nog belangrijker, hoe je gedisciplineerd blijft. Maar Marcus, wat betekent discipline eigenlijk? Goede vraag. Veel mensen denken bij het woord discipline aan druk of strenge regels. In het Nederlands betekent discipline echter niet hard zijn voor jezelf. Discipline is kleine dingen vaak doen, ook als je geen zin hebt. Niet perfect, maar eerlijk. Je gaat door omdat het je op lange termijn goed doet. En dat kun je leren. Later in deze aflevering komt er nog een expert op het gebied van discipline. Hij legt precies uit hoe je bij het Nederlands leren gedisciplineerd blijft, ook als motivatie soms ontbreekt. Blijf dus zeker luisteren als je wilt weten hoe je regelmatig Nederlands kunt leren zonder jezelf te dwingen. Marcus, ik wil je iets vragen. Wat denk jij bepaalt echt of je je doelen haalt? Een goede vraag. Voor mij is het discipline. Discipline helpt ons doorgaan, ook op dagen dat we geen zin hebben. Dat klinkt logisch. En eerlijk gezegd past dat nu goed bij mij. Waarom? Ik merk dat ik op dit moment wat discipline mis. Ik heb dingen gepland, maar ik voer ze niet echt uit. Dat kennen veel mensen. Wat vind je nu extra moeilijk? Bijvoorbeeld sport. Ik wil meer bewegen, maar op trainingsdagen lig ik 's avonds toch op de bank en kijk series. Dat klinkt heel bekend. Ik zeg dan vaak, morgen begin ik. Maar die morgen komt nooit. Dat morgen begin ik kennen we allemaal. Daarom praten we vandaag over discipline. Ja, want zonder discipline stellen we dingen uit en verliezen we onze doelen uit het oog. Laten we dan met het eerste belangrijke punt beginnen. Ja, laten we beginnen met de eerste tip. Begin klein. Precies. Kleine stappen zijn vaak veel effectiever dan grote plannen. Maar waarom is dat zo? Grote doelen klinken toch juist motiverend. In het begin wel. Maar grote doelen vragen vanaf de start veel energie en discipline. Wacht even, Marcus. Ik denk dat veel luisteraars zich nu afvragen: wat bedoel je precies met energie en discipline? Wat betekenen deze woorden hier eigenlijk? Goede vraag. Met energie bedoel ik jouw kracht en aandacht, dus hoe wakker en gefocust je bent. Discipline betekent iets toch doen, ook als die energie laag is. Bijvoorbeeld Nederlands leren, hoewel je moe bent. Beide werken samen, maar discipline helpt vooral op moeilijke dagen. Dat is precies het probleem. Die energie is bij mij vaak maar kort aanwezig en verdwijnt dan weer. Ja. En vaak komt dat omdat je aan het begin te veel wilt. Klopt. Motivatie is in het begin altijd aanwezig. Dat gevoel van, nu verander ik alles. Precies. Motivatie voelt goed, maar duurt meestal niet lang. Bij mij is die vaak na een paar dagen weg. Dat is normaal. Motivatie is een startschot, maar geen motor voor elke dag. En dan blijven alleen de doelen over. Precies. Doelen zijn wat je wilt bereiken. Bijvoorbeeld fitter worden of beter Nederlands spreken.
maar doelen alleen helpen me niet verder. Omdat een doel niets zegt over wat je vandaag moet doen. Ja, ik weet wat ik wil, maar niet hoe ik moet volhouden. Daar komt discipline om de hoek kijken. Discipline klinkt voor mij altijd een beetje streng. Dat denken veel mensen. Maar discipline betekent niet jezelf dwingen. Wat dan? Discipline is iets toch doen, ook als de zin ontbreekt. Zin is dat gevoel van, ik heb er nu echt trek in. Precies, en die zin is niet elke dag aanwezig. Bij mij bijna nooit. Daarom kun je niet alleen op zin vertrouwen. Ik heb dus iets nodig dat werkt als ik geen zin heb. Juist. En dat zijn kleine gewoontes. Gewoontes zijn dingen die je doet zonder veel na te denken. Klopt. Hoe kleiner ze zijn, hoe makkelijker ze deel worden van de dag. Dat verklaart waarom mijn grote doelen vaak mislukken. Omdat ze te veel tegelijk vragen. Bijvoorbeeld, elke dag een uur sporten of alles perfect doen. Dat is een groot doel met veel druk. En die druk neemt al mijn zin weg. Precies. Dan wordt alles zwaar. En uiteindelijk stop ik, terwijl ik eerst gemotiveerd was. Daarom is het vaak beter om een doel kleiner te maken. Dus niet minder belangrijk, maar realistischer. Precies. Een doel dat in het dagelijks leven past. Bijvoorbeeld, maar 5 minuten bewegen. Ja, 5 minuten zijn te overzien. Mijn hoofd denkt dan niet meteen, dat red ik nooit. Maar eerder, oké, dat lukt. En als ik het doe, voel ik me goed. En dat gevoel helpt je om het nog eens te doen. Dan ontstaat discipline niet door dwang, maar door herhaling. Precies. Eerst komt de gewoonte, dan de vooruitgang. Vooruitgang betekent dan niet meteen grote veranderingen. Maar veel kleine stappen die optellen. Dat klinkt veel realistischer dan mijn vorige doelen. En op lange termijn is het ook veel stabieler. Dus motivatie voor de start, doelen voor de richting en discipline voor elke dag. Zo kun je het zeggen. Ook als het weinig klinkt, merk je na een tijd dat het zich opstapelt. Precies. 5 minuten per dag leveren op termijn meer op dan 1 keer veel doen en dan stoppen. Dat merk ik ook bij het leren van een taal. Absoluut. In plaats van elke dag een uur te willen leren, is klein beginnen vaak genoeg. Bijvoorbeeld kort lezen of een paar minuten luisteren. Of een nieuw woord leren en het bewust 1 keer gebruiken. Dat voelt veel relaxter. En juist daarom blijf je makkelijker volhouden. Het is dus belangrijker iets regelmatig te doen dan lang achter elkaar. Ja. Discipline ontstaat niet door grote krachttoeren, maar door herhaling. Daarom worden kleine gewoontes op een gegeven moment heel normaal. Precies. Ze horen dan gewoon bij je dag. En dan voelt discipline niet meer als dwang. Klopt. En daarmee komen we bij het volgende belangrijke punt. Oké, vertel. De tweede tip is: kijk niet alleen naar je doelen, maar naar je systemen. Wat bedoel je met systemen? Een doel is bijvoorbeeld: ik wil fitter worden. Dat heb ik ook al vaak gezegd. Een systeem is wat je er elke dag voor doet. Dus de kleine stappen op een dag? Precies. Bijvoorbeeld elke dag een korte wandeling of een vast moment voor beweging. Ik heb vaak grote doelen, maar geen duidelijk plan. Dat hebben veel mensen. Doelen zonder systeem zijn moeilijk vol te houden. Ik zei eens, ik wil snel veel veranderen.
En hoe ging dat? In het begin goed, maar daarna was ik teleurgesteld omdat resultaten uitbleven. Juist hier helpen systemen. Ze zorgen dat je doorgaat, ook als je nog niks ziet. Het gaat dus minder om het eindresultaat en meer om de weg. Precies. Als het systeem klopt, komen de resultaten vanzelf. Dat voelt veel rustiger. En juist dat helpt om gedisciplineerd te blijven zonder steeds druk te voelen. Oké, ik begrijp de systemen nu beter. Het gaat dus niet om elke dag super gemotiveerd te zijn. Precies. Motivatie komt en gaat. Een goed systeem blijft. Maar eerlijk gezegd, twijfel ik soms toch. Dat is normaal. Welke twijfel bedoel je? Bijvoorbeeld, als ik me alleen op kleine stappen focus, duurt dan niet alles heel lang? Ja, het duurt langer. Maar het blijft ook langer. Dat is een goed punt. Grote veranderingen die snel komen, verdwijnen vaak ook snel. Klopt. Dat heb ik al vaker meegemaakt. Kleine stappen zijn misschien langzamer, maar ze zijn stabiel. En dat is waarschijnlijk beter als je echt iets wilt veranderen. Precies. Discipline is geen sprint, maar een rustige weg. Voordat we verder gaan met de volgende tip, ben ik al benieuwd wat Marcus straks zegt. Ja, ik ook. Hij werkt veel met mensen die een taal leren en kent precies deze problemen met motivatie en discipline. Vooral hoe je bij het leren van een taal echt volhoudt, ook na een paar weken. Precies. Blijf dus zeker tot het einde luisteren. En als je nu luistert, willen we je kort iets vragen. Wat is jouw huidige doel? Wil je het Nederlands beter begrijpen, vloeiender spreken of gewoon regelmatig leren? Schrijf het gerust in de comments. Dat helpt niet alleen ons, maar ook andere leerlingen. En als je deze aflevering leuk vindt, geef dan gerust een like. Dan weten we dat deze gesprekken je helpen en kunnen we er meer maken. Nu gaan we door met de volgende tip. Precies. Het volgende punt sluit daar direct op aan. Oké, je zei dat we gewoontes aantrekkelijk moeten maken. Ja, dat is heel belangrijk. Ik snap het idee, maar soms denk ik, leren hoeft niet altijd leuk te zijn. Daar heb je gelijk in. Niet elk moment hoeft leuk te zijn. Dat stelt me een beetje gerust. Maar het mag ook niet als een straf voelen. Ja, dat herken ik. Als iets te moeilijk lijkt, schuif ik het weg. Juist daarom helpt het om leren te koppelen aan iets prettigs. Bijvoorbeeld muziek of een serie. Precies, of een kleine pauze daarna waar je naar uitkijkt. Dus liever vriendelijk zijn voor jezelf. Ja. Vriendelijkheid werkt vaak beter dan druk. En wat als het zo'n dag is waarop niets lukt? Dan accepteer je dat en ga je de volgende dag verder. Zonder schuldgevoel? Precies. Discipline is niet perfect zijn. Maar opnieuw beginnen, Juist dat. dat voelt haalbaar. En daar gaat het om. Wie had gedacht dat discipline soms ook met snacks en tv te maken heeft? Precies. Discipline hoeft niet saai te zijn. Dat stelt me gerust. En dat brengt ons bij een volgend belangrijk punt. Richt je omgeving zo in dat die je helpt. Bedoel je de plek waar ik leer of werk? Ja. Je omgeving kan je discipline steunen of juist moeilijker maken. Dat klopt. Als mijn bureau rommelig is of overal snacks liggen, raak ik snel afgeleid. Precies. Dan is het veel makkelijker om toe te geven en iets anders te doen. Dus is mijn omgeving soms al het probleem.
Vaak wel. Daarom ben ik kleine dingen gaan veranderen. Zoals? Ik leg mijn sportkleren 's avonds al klaar. Dan zie ik ze 's ochtends meteen. Dat herinnert je eraan om te sporten. Precies. En ik leg snacks niet direct naast mijn werkplek. Dat klinkt logisch. Het doel is goede keuzes makkelijker maken en uitstel moeilijker. Werkt dit ook bij het Nederlands leren? Zeker. Als je leermaterialen zichtbaar zijn, gebruik je ze eerder. Dus bijvoorbeeld een boek op tafel of een app op het startscherm. Precies. Wat je ziet, gebruik je vaker. En wat je niet ziet, vergeet je snel. Klopt. Ook de mensen om je heen spelen mee. Hoezo? Als mensen je steunen, hou je makkelijker vol. Maar als vrienden steeds afleiden, wordt het moeilijker. Dat klopt. Daarom helpt het als ten minste één persoon jouw doelen kent. Oké, dat klinkt logisch. En nu komen we bij een ander belangrijk punt: energie en wilskracht. Oh ja. 'S avonds is mijn wilskracht vaak helemaal weg. Dat hebben veel mensen. Wilskracht is net een spier. Dus die wordt moe als je haar te vaak gebruikt. Precies. Daarom moet je belangrijke dingen doen wanneer je nog energie hebt. Dus eerder 's ochtends of vroeg op de dag. Ja. Als je dan Nederlands leert of sport, kost het minder discipline. 'S avonds vind ik het veel moeilijker. Dat is heel normaal. En hoe zit het met keuzes? Ik voel dat ik de hele dag beslissingen neem. Juist daarom is het goed om keuzes te automatiseren. Wat bedoel je daarmee? Daarom is het slim om keuzes te automatiseren. Automatiseren betekent dat je niet elke dag opnieuw moet bedenken wat je gaat doen. Als je elke dag moet kiezen wanneer of je leert, kost dat veel energie. Die energie mis je later. Maar spreek je af. Ik leer elke dag na het ontbijt 5 minuten Nederlands. Dan is de keuze al gemaakt. Je hoeft niet meer te denken. Je doet het gewoon. Dat helpt vooral op stressvolle dagen. Geautomatiseerde keuzes maken discipline makkelijker, omdat ze minder kracht vragen. Ja, dat begrijp ik echt. Ik kies elke dag opnieuw of ik iets doe. Dat maakt het zwaar. Als ik in plaats daarvan een vaste tijd neem, bijvoorbeeld elke ochtend na de koffie 5 minuten Nederlands, hoef ik dan niet meer na te denken. Dan hoort het gewoon bij mijn dag. Ik merk dat dit mij zekerheid geeft. Ook op dagen dat ik moe ben, weet ik, nu is het kort Nederlands. Dat voelt minder zwaar en realistischer voor mijn dag. Precies. Dan denk je niet meer je doet het gewoon. Dat klinkt heel behulpzaam. Nog een punt is steun van anderen. Bedoel je zoiets als verantwoordelijkheid? Ja. Als iemand weet wat je wilt, hou je eerder vol. Dat herken ik. Als iemand vraagt, doe ik het sneller. Precies. Dat geldt voor sport en ook voor Nederlands. Dus bijvoorbeeld een leerpartner of een groep. Ja. Zonder druk, gewoon met steun. Dat voelt beter dan alles alleen doen. En precies dat helpt om gedisciplineerd te blijven. Oké, dat waren veel goede tips. Nu komt het moment waar we op hebben gewacht. Onze expert op dit gebied is vandaag op bezoek. Hallo Marcus. Hallo allemaal. Hallo allemaal. Mijn naam is Marcus. Ik werk al jaren met mensen aan discipline, gewoontes en motivatie. Vaak begeleid ik mensen die een nieuwe taal leren. Ze merken, ik weet wat goed is, maar ik houd het niet vol. Dat zie ik bij talen, bij sport en in het gewone leven. Hoe komt dat volgens jou? Dat herken ik bij mezelf. Bijvoorbeeld bij het Nederlands leren. In het begin ben ik heel gemotiveerd. Ik neem me voor elke dag te leren. Misschien 30 of 40 minuten. De eerste dagen gaat dat goed. Maar dan komt een drukke dag.
Ik ben moe. Ik sla 1 keer over. Daarna denk ik meteen, nu heb ik het verpest. Dan stop ik vaak helemaal. Dat is een heel typisch patroon. Belangrijk, dat betekent niet dat je ongedisciplineerd bent. Voor mij voelt het wel zo. Ik denk dan, anderen kunnen het, alleen ik niet. Veel van mijn cliënten zeggen precies dit. Het probleem is niet jij als persoon, maar hoe je discipline begrijpt. Je hebt discipline gekoppeld aan perfectie. Ja, precies. Alles of niets. En dat werkt bijna nooit. Discipline betekent niet dat je nooit pauzeert of nooit een slechte dag hebt. Discipline betekent na een pauze weer beginnen. Dus is een dag zonder leren geen probleem? Nee. Het probleem is niet die ene dag, maar jouw reactie daarna. Veel mensen denken, nu maakt het niet meer uit. Ik zie steeds weer, succesvolle mensen zijn niet perfect. Ze zijn flexibel. Dat haalt veel druk weg. Precies. Een ander punt is de lengte. 30 of 40 minuten zijn voor velen te veel, vooral na een lange dag. Dat merk ik. 'S avonds heb ik vaak geen energie meer. Daarom adviseer ik bij het taalleren kleine eenheden, bijvoorbeeld 5 of 10 minuten. Dat is kort genoeg om het zelfs op vermoeide dagen te halen. En dat is echt genoeg? Ja. Een taal leer je door regelmaat. 5 minuten per dag zijn voor het brein beter dan 1 lange sessie per week. Dat klinkt veel realistischer voor mijn dag. Precies. Nog iets belangrijks. Prijs jezelf voor kleine stappen. Veel mensen zien alleen wat niet gelukt is. Dat doe ik ook vaak. Maar als je zegt, ik heb toch 5 minuten geleerd, versterk je je discipline. Dat is geen truc, dat is training voor je brein. Dus kun je discipline echt leren? Absoluut. Discipline is geen karaktertrek. Ze ontstaat door kleine keuzes, elke dag. Een belangrijk woord hier is momentum. Momentum betekent dat iets in beweging blijft. Kleine stappen die je vaak zet, geven het gevoel, ik zit er al in. Dus niet stil blijven staan. Precies. Ik zie bij veel cliënten dat ze zich snel overbelast voelen. Overbelast betekent dat er te veel taken tegelijk in het hoofd zitten. Bij Nederlands leren zegt iemand bijvoorbeeld, ik moet nieuwe woorden leren en de grammatica snappen. Ik moet beter luisteren, vloeiender praten en geen fouten maken. Alles komt tegelijk. Het hoofd raakt vol en weet niet waar te beginnen. In plaats van te leren, blokkeer je. Veel mensen denken dan dat ze lui of ongedisciplineerd zijn. Maar eigenlijk is het brein gewoon overbelast. Maak je taken kleiner en het hoofd wordt weer rustig. Dan wordt leren weer mogelijk. Klopt. Als je innerlijk blokkeert, is de eerste stap de druk verlagen. Doe niet alles tegelijk, maar richt je op 1 kleine taak. Leer bijvoorbeeld 5 minuten of lees een kort stukje. Dat helpt het brein weer in actie te komen. Uitstel komt vaak niet door gebrek aan discipline, maar omdat de taak te groot lijkt. Maak je taak kleiner en het zware gevoel verdwijnt. Dan begin je in plaats van langer te wachten. Juist dat begin is de belangrijkste stap tegen uitstel. En dan wordt er uitgesteld. Klopt. Uitstel is een typisch teken van overbelasting. Je weet wat je moet doen, maar je begint niet. Dat herken ik heel goed. Daarom is regelmaat zo belangrijk. Regelmaat betekent niet veel, maar vaak. 5 minuten per dag winnen van een uur 1 keer per week. Vooral bij het leren van een taal. Absoluut. Een taal leeft van herhaling. Hier komt nog een belangrijk woord. Versterking. Wat bedoel je daarmee? Versterking betekent dat je een handeling koppelt aan iets positiefs. Dat kan een goed gevoel zijn, of een klein vinkje op een lijst, of een korte gedachte zoals goed gedaan.
Het klinkt simpel, maar het werkt sterk. Ik zie het bij veel cliënten. In het begin kijken ze alleen naar wat niet lukt. Als ze ook kleine stappen bewust waarderen, verandert er veel. Het brein merkt dan, dit gedrag loont. Daardoor ga je sneller door. Versterking bouwt discipline op zonder druk. En motivatie? Motivatie is vaak het begin van alles. Het voelt als energie, zin en nieuwsgierigheid. Je denkt, nu start ik, nu verander ik iets. Maar motivatie is niet betrouwbaar. Ze hangt af van stemming, slaap, stress en andere dingen. Daarom verdwijnt ze vaak snel. En dat is normaal. Veel mensen denken dan dat er iets mis is met hen. Maar dat klopt niet. Motivatie is geen vaste toestand. Ze komt en gaat. Daarom mag discipline niet alleen van motivatie afhangen. Systemen, gewoontes en kleine stappen dragen je ook wanneer motivatie weg is. En discipline begint juist wanneer motivatie weg is. Precies. Discipline is dat wat blijft als de zin ontbreekt. Verantwoordelijkheid helpt daarbij. Verantwoordelijkheid naar jezelf of naar anderen? Allebei. Verantwoordelijkheid betekent dat je bij je plan blijft. Zeg je tegen iemand, ik leer elke dag Nederlands. Dan verandert dat al je gedrag. Omdat je serieus genomen wordt. Precies. En nog een laatste heel belangrijk punt is wilskracht. Wilskracht is beperkt. Daarom is het zo belangrijk om dingen te automatiseren. Dus er een gewoonte van maken. Precies. Als iets automatisch gaat, heb je bijna geen wilskracht nodig. Je doet het gewoon. Dat is echte, blijvende discipline. Dat maakt alles veel realistischer. Precies. Discipline is geen talent en geen karaktertrek. Het is een systeem van kleine keuzes die je elke dag maakt. Dank je wel, Marcus. Dat was heel waardevol. Ja, dit heeft veel voor mij verduidelijkt. Graag gedaan. En onthoud, vooral bij het leren van een taal gaat het niet om perfectie, maar om volhouden. Dan komen we langzaam bij het einde. Denk eraan. Kleine gewoontes, goede systemen en een steunende omgeving maken discipline makkelijker. En wees vriendelijk voor jezelf. Goede gewoontes mogen goed aanvoelen. Precies. Goede gewoontes mogen goed aanvoelen. Discipline moet je helpen, niet belasten. Als ik het vandaag samenvat, neem ik vooral 3 dingen mee. Welke? 1. Discipline heeft niets met perfectie te maken. Het gaat er niet om elke dag alles goed te doen. Maar juist om steeds weer terug te komen. Precies. 2. Kleine stappen zijn geen teken van zwakte, maar van slimheid. Kleine stappen die regelmatig gebeuren, veranderen het meest. En 3. Discipline is niets bijzonders of alleen voor speciale mensen. Het is iets dat je kunt leren. Stap voor stap, in je eigen tempo. En juist daarom willen we jullie tot slot nog iets meegeven. Een kleine uitdaging voor de komende week. Niet groot, niet moeilijk. Maar wel één die echt haalbaar is. Onze uitdaging voor jullie is: voer elke dag 1 klein ding uit. Wat het ook is. Het kan 5 minuten Nederlands zijn. Of een korte wandeling. Of een paar minuten lezen. Belangrijk is alleen, je kiest er bewust voor en doet het. Ook op dagen dat je weinig zin hebt. Niet perfect, niet lang, gewoon eerlijk. En als je een dag mist, is dat geen probleem. Dan ga je de volgende dag verder. Dat is precies discipline. Als jullie willen, schrijf in de comments wat jullie kleine ding is.
Dat helpt jullie zelf en misschien ook anderen. En we lezen de reacties echt graag. We zijn ook benieuwd. Wat willen jullie hierna zien of horen? Meer over motivatie, meer over Nederlands leren in het dagelijks leven. Of over andere onderwerpen die jullie nu bezighouden? Laat het ons gerust weten. En als jullie deze aflevering leuk vonden, geef dan gerust een like. Zo weten we dat deze gesprekken jullie helpen. En dan kunnen we er meer van maken. Denk eraan, discipline betekent niet hard zijn voor jezelf. Maar jezelf serieus te nemen. Jullie tijd, jullie energie en jullie doelen. Kleine stappen tellen. Elke dag telt. Bedankt dat jullie er vandaag waren en tijd hebben genomen. We hopen dat jullie de volgende keer weer luisteren. Tot dan. Blijf vriendelijk voor jezelf. En doe jullie ene kleine ding. Doei en tot snel. Tot de volgende keer.